Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. You'll see him in your head on the TV screen. Hey buddy, I'm warning you to turn it off. He's a ghost, he's a god, he's a man, he's a guru. You're one microscopic cog in his catastrophic plan, designed and directed by his red right hand. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Jullie hebben mij een bijzondere gast aan de tafel voor u, de Ronald Friesland Café. Alhoewel we hier bij haar misschien ook wel in een hele grote route staan gaan, waar zo'n werk is in haar atelier. Maar als ze toch maar naar de studio vregen te komen om en muziek te draaien en natuurlijk hoe haar werk. Ze is kunstenaar en het is Doet Boersma. Leuk dat ze er bent. Welkom maar. Goedemiddag. Hoe is het? Nou, hartstikke leuk om hier eens even te wezen. Ja, Ik vertoef een soort tijd op de Greense Streetway, dus ik vind het leuk om hier even heen. Als de drok juist net wat voor fase is? Moeilijke vraag. Want ik heb verschillende beroepen. Ik jou les op de kunstacademie. Daar ben ik de 300 kracht. En ik ben schilder. En ik zit nou correct als schilder. Ben ik me verskworend aan het vernijen. Dus dan maak ik de hele dag om denken en maar dwaande. En nou, ik kom correct weer wat rustiger. De meesten ben correct weer afgestudeerd. De tentoonstellingen weer geweest. En we wachten op een simmerlessen. Dus daar zit het in een rest. En het is quite exciting om een nieuw werk te maken. Ja. Maar er is een beetje tussen twee seizoenen in. Ja. Een beetje seizoenswerk heb ik dan, ja. Ik ben niet bereid hoe die in werk ik praat, maar even hoe die stemming. Best dan drok in de holle dat is iets haast van. Ik maak mezelf vernijen. Dat dringt zich dat om die zelf op, of zo? Ja, dat gaat wel automatisch. Ik hoef daar net om te ziekjen. Ik vernij dat altijd niet terug. Hè? Hoe viel dat? Was je dan ongeduldig? Nee, dat is een proces. Meestal ken mij vaak van die hele kleurrijke longenskippen en van die Frieske longenskippen. En heel stadig dat het zich ontwikkeld dat het ik maar je leeftijd te maken zien. Dat je meer focussen op de processen in de natuur. Om je te denken, ja, hoeveel schilderijen wil ik nog schilderen? Waar gaat het eigenlijk over? We moeten ook op wat er nog is passen. En dat is toch het schilderen van bermen. En de kleurrijke bermen. Dacht ik, dit is de laatste wildernis. Maar als schildering dacht ik niks wildernis. Ik ben boerendochter, ik weet dat fluitenkruid bij de veert groeit. Je hebt een soort water nodig en klavertjes bij de dik. En dan fiets ik van mijn wemplak van Oensjerk naar Ljout. En dan zie ik dat die bloemen achter elkaar groeien, zodat de insecten te eten hebben. Dus niks wildernis. Het is een perfect systeem, alleen nog wij begrijpen het net. En toch, dat schildering van de berms, dacht ik probeer die groente schilderen. Nou, ik wist eerst net hoe je dat doen moest, maar ik heb maar zacht. Want alles heeft te maken met de vochtigheid van de groen en wat erin zit. En ik ben boerendochter, dus je weet, je hebt zonnegroen, je hebt weermegroen, je hebt kalkriek en weet ik wat. Soer en alles erbij. Alles erbij. En nou, dat waren nogal justere schilderijen. Want ik ben geen wierm. Maar toen dacht ik ken dat denk ik het beste schilderen toch het vergelijken van de seizoenen te schilderen en toch het wattelen, het shit zien. En de rook van bloemen te schilderen, om te jammen dat de verliering van insecten is. Ik ben eigenlijk, mijn grote leer, dus ik biologie en ecologie. Die heb ik proberen om te zetten in het schilderen. Dat gaat eigenlijk heel automatisch, Willem. Dat gaat, je verdiept je erin, je wilt er met waanden. Alleen nog, wat ik krek zei, dat proces, dat heb je wel in de besnijing. De hele tijd moet je erom denken.
zie ik nou dit of zie ik nou dat of kind zus of zo. En uiteindelijk moet het gewoon op het doek gebeuren, maar verder. Dus ja, het had je in de besnijing, maar ik lees er net wekker van of zo, nee. Is het wel in die werk waarom zien? Want het is nogal wat wij op dit moment mee te krijgen hebben. Ik bedoel, stikstof is maar één onderdeel, de biodiversiteit. Ik zie het van de week op televisie. Ik zeg de internationale directeur van het Wereld Natuurfonds haar verhalen afsteken. En dan ga ik heel erg de neiging om de televisie heel gauw uit te doen, om voor te doeken. Want wat zo'n vrouw vertelt is eigenlijk dramatisch. Maar dus Joost op de jouw kantometer in Friesland een stuk groen. En dus Joost dat het net goed gaat. Nou, ik ben daar een jaar of 8 maar begonnen. En toen dacht ik, ja, hoe kan ik... in eerste instantie wil ik me die loonskippen. De meesten zien dit, de meesten maaitronen van mas die beweging zien, mas dat lucht zien, mas zien hoe geweldig het is. Dat doe ik eigenlijk nou nog steeds. Maar dan inzoomen inderdaad, in het liedse. Maar ik ben geen protestschilder. Ik wil liever, denk ik, meesten meenemen om de vernuivering zien te laten. Maar zo eens even zien hoe dit je groeit. Ja. Maar te zien hoe sterk zijn wortel is. Gaat door de dik heen, door asfalt heen en zoekt toch alle liedse voedingsstofjes op. Maar de boodschap op dit staat is dat de tijd net goed met gaat. Nee. Wie dat ook of net? Dat is absoluut waar. Ja. Maar ik is nog eens. En wat doet dat met die? Nou, dat ken ik. Ik ken de televisie uitzetten willen op de radio. Maar kist u dat ik merk in die werk uiteindelijk? Ik ben een hopeloze optimist. Goed zo. Dat is Ik mooi. denk, ik ben een boerendochter en ik denk, er komt altijd wel weer wat boppen. Ik denk dat mijn druwende kracht is om te schilderen. Ik wil dat alle je zinlitten die facetten. Dat is heel gek, want dat is ik. We moeten er heel goed om denken. Want het is verschrikkelijk kritisch wat er aan je gebeurt. Maar ben je ook gek op mij zien of zitten we echt op een kruispunt? Wat is die? Nee, het is echt verschrikkelijk. Ja. Maar mijn antwoord is, zinlitten van hoe zit dit in elkaar? Ik heb proberen de rook van Kamperfoelie proberen te schilderen. En het schilderij is pas uit, ik het haastroekt in mijn atelier. Van suggers, dat is al nodig om die insecten naar die bloemen te krijgen. Of suggers naar die iepersteende vormen. Dat is erotiek voor insecten. Dus ik probeer die facetten duidelijk te maken. Dus mijn schilderijen worden ik abstracter. Want hoe kun je nou de rook van Kamperfoelie zinlitten? Of hoe kun je wortel zinlitten? Of shitje? Ja. Nou ja, als ik eens een poging doe aan om de emotie die erbij viel, dat komt dat absoluut. te verwerken in die krachtige streken, misschien of juist net subtiel. Ja, maar daar zit in spel als kunstner, denk ik, of niet? Ja. Het gaat door licht en donker, Ja. kleur. Maar Grof of net, beweging. Maar ik een goed schilderij worden. Ik bedoel, uiteindelijk, als het muzikant bent, moet je een goed nummer brengen. Ja. En wij discussiëren al eeuwen over wat dan een goed noemer is. Maar kunstgeliek, hè? Is er een soort heilige graal van een schilder of net? Nee, daar binnen ideeën ik zag verschillend door. Zoveel schilders, zoveel ideeën aan de roer. Ja, we beoordelen vaak op het vakmanschap. Hè? We vinden Rembrandt goed omdat hij iets goed verbeeldt. Maar maakt het dat dan lekker automatisch een goed schilderij vindt? Ja, hij heeft een goed schilderij. Hij is een vakman. Ja. En ik hoop dat ken ik zeggen van maar in een schilderij heb je gewoon denken. Ja, dat ken ik. Dit is al je weer, Willem. Oh. Dit is al je weer. Dat is mooi. Ja. En ik ben 38 jaar schilder. Ik hoop dat ik een goed schilderij aanleveren kan. Alleen nog wat ik wil is een goed schilderij maken, dat is uiteraard. En daarna wil ik meestal zien laten van dit gebeurt er. Zorg daar eens naar. En dus dat meestal bij mij in het atelier dan heb ik verhalen over wortelen en shit zien en weet ik het wat. Ja, het is al je weer. En een oorlijke discussie over. Je vindt niks aan en door. Zei ik, nou, dat vroegere werk vond ik mooi. Ja, dat is herkenbaar. Wist wat die, god, ik hier. Juster nog hier op de telefoon. Die zei, nou, ik heb wat van die kaarten van die gekocht. Die ben aan Oerl te Keep. En dat is dan dat oude werk, want dat is herkenbaar. Daar staan tulpenvelden op. Vind ik meestal prachtig natuurlijk. Ja, dat vind ik eigenlijk mooier dan dit. Ja, wat ik er nou bij mij. Dus het krijg of meest die net ontwikkelen als kunstenaar. Dat is een apart fenomeen. Ja. Je moest altijd dwambelen was die eerst. Maar ja, zei dat ook net iets over de menselijke natuur. Uw gedrag voor een groot deel is natuurlijk gebaseerd op vaste patroon en vertrouwdheid. Hè? Ja, dat zou wel kennen. Dus zei die kritiek net zo meer over de meesten die dat... Nee, ik look in die zin net, maar het komt vaak voor. Ja. Dan denk je, hè?
Maar blijkbaar had hij hun dwongen om mij te gaan in die verhoring. En er ben echt mensen absoluut... ben oud voor binnen, denk ik, verhoring vaak. Hè? En toch ben er keusleefhebbers die zeggen, oh, mooi. Dat is die altijd weer ontwikkeld. Dat is mooi, hè? Ja. Die hest ik. Dus de mij net naar luisteren, gewoon die je denkt man. En vernijen blijven. Ja, absoluut. Nog het fris. Nick Cave. We draaien het aan het begin van dit programma. Prachtig, ik ben een groot fan. Hij dook er niet eens op trouwens bij de kroning van Charles. Dat vond ik wel weer opmerkelijk. Ik associeer hem net echt met Koningshoes, nee. Maar goed, wie er dan toch. Waarom verdient Nick Cave? Nick Cave het muziek wat heel druwend is. Hè? En de nummers die ik uitzocht heb van dit programma, dat is al jaren van playlists uit mijn atelier. En dat de ene keer met het druwend wezen dan zit ik er lekker in. Andere keer irriteert me dat als een gek. En dan moet ik juist een hele rompelijke muziek hebben. En Nick Cave heeft dat druwende heel erg. Wat ik soms heb en swingende. Dat vind ik heel leuk. Ja. Man, ik tekent door het leven trouwens. Hè? Ja, maar verder ben ik eigenlijk net volle van die muzikanten. Alleen dat die muziek vind ik heel leuk. Ja. Dus je is net graven? Nee. Ja, ik heb dan wel een Nick Cave playlist. Of van die andere muzikanten. Daar zie ik wel op. Dat heet dan radio. En dan komt er leuke dingen in. Dus ik liet me wel verrassen. Ja. Maar het is net dat ik een soort van muziek weet. Nee. Nee, hoed ik net. Nee, ik kan er lekker van genieten. Big Leagues van een enorme hit van America. Die wil ik nou draaien. A Horse With No Name. Ja, dat weet ik altijd. Ik denk altijd aan vakantie. Ik denk, en het gaat leuk op drugs of zo. Ik weet het ik net. Maar als ik dat noem, dan denk ik, leuk. Ik hou van history. Misschien dat ik scheelt. En waar is die vakantie dan? Nee, mijn vakantie. Nou ja, soms heb je een beeld. Ik ben vroeger vaak op een waardeiland geweest. Ja. En dit nummer associeer ik heel erg met Vlieland en Terschelling. Dus ja, ik vind... Ik ben geen hinsterliefhebber. Ik zie er wel eens op... Ik mocht dan een oerke rieden daar. Oh ja. Nee. Wij hebben zelf een hinder. Dus we ken ik... ik vind dat ik leuk. Ja. Een beetje cowboy, ik weet net. Leuk, vrij. Vakantie. En dit zit wel eens op in het atelier dus? Ja, heel graag. You see, I've been through the desert on a horse with no name. It felt good to be out of the rain. In the desert, you can't remember your name. Tuurlijk, je moet ervan horen. Ik vind persoonlijk een heel mooi nummer. A Horse With No Name. Komt van Amerika. En van mijn gast van Joerts. Ik vraag je altijd mensen om 5 platen nu te zieken. We nemen het ook wel de horrorvraag. Want een muziekliefhebber had meestal wel wat meer op een listje te staan. Maar doet boos. Maar Joert bij mij hier in het café. Ik ben er hartstikke blij mee. Mooie nummers. We draaien eigenlijk nog wat klassieke muziek. Amerika. Ja, nou ja, de naam valt te leven. In dit geval is het een bandnaam. Maar du hast echt wel wat met het land. Vertel me eigenlijk onder de plaat. Dat is daar wel, nou ja, ik weet net regelmatig, maar dat best wel te vinden wel, hè? Ik ben daar verschillende keren uitnodigen om daar, dat heet dan als artist in residence, om daar te werken aan een tentoonstelling in een bepaald gebied, in een bepaalde setting. Waar is het meestal? In de Midwest. In de Midwest. Is dat toeval of? Ik heb als artist in residence in Ierland West in 2000, denk ik. En daar heb ik een hele grote Amerikaan die op een gegeven moment in hun leven denkt, ik wil naar de old world en gaan ze naar Ierland, omdat zoveel Ierse voorvaders daarbij kwamen. Dus ik trof daar, toen ik daar aan het werk was, ik ben er 2 maanden west, toen trof ik daar, wie op een kunstacademie in Bellevue. En daar trof ik een Amerikaanse kunstdocent. En die hier een groep studenten. En die roemde elke dag bij mijn atelier deel. Nou, was toch ik wat over die werk vertellen. Tuurlijk wil ik dat. En ik vertelde gewoon hoe ik werkte. Hoe ik dat aanpakte. Hoe ik naar dat landschap zeeg. En wat ik kwam en de verschillen. En nou, dat voelde wel in de smaak. Toen zei ze, was toch net bij u in Amerika... als artist in residence werk je op uw grote academie. En dan krijg je een mooi groot atelier. Maar dan moet je even die atelier nou en dan niet op me stellen. Want bij u is het zo gek. Mensen denken dat ze een stijl kiezen moeten. En net dat je de dingen gewoon van waarom het werk maakt. Je die schetsen maakt je matten. Dus ze wonen mij als super voorbeeld broeken.
Nou, ik denk, als ik daarheen kan, ik ben er nooit geweest. Ik denk, Nou, het is nogal wat. Ik bedoel, dat doe ik toch. ik denk Ierland al een avontuur is, maar Amerika, dat is toch wel weer een oor verhaal, lijkt het mij. Ja. Maar het gekke weer, ik samen out of the blue uitnodigen als Frieske schilder om in Hongkong te werken. Nou, ik dacht van mijn leven, dat zit echt niet op mijn wenskelistje. Maar ik denk altijd, nou, dat doe ik. Ja, want Hongkong, ik kan me voorstellen dat Amerika, de Midwestern, had nog wat landskippen die misschien nog wel een link hebben met wat we hier in Friesland hebben. Maar die mensen in Amerika vonden het zo interessant dat ik in Hongkong was. En daar toch woonden ze extra dat ik kwam. Om dat te jaren en te vernemen. Want hoe had u daar red in die urban jungle daar? Want dat is het toch, nee? In Hongkong? Ja. Ja, maar daar is wel wat natuur. Ja, dat is een soort eiland. 365 eilanden. Ja, het is meer dan een paar flatgebouwen, hè? Nou, de eerste 3 dagen dorst ik eigenlijk haast de door net uit. Dat is wel zo apart als je daar op die stritten stiest. En dan heeft wel eens ergens dat het wat druk is, hè? Op een concert of zo. Dus dan tussen die en mij kunnen er nog 4 mensen staan. Maar in Hongkong kunnen er 10 mensen tussen. Dus als het licht op green springt, dan komt er een massa volk op die. Dus in het begin ga ik gewoon even aan de kant staan. Dan denk ik, wacht eens. Maar dan komt ze er net. Best te laat. Want zij is het overal. Dus ik heb mij daar heen zetten. Ik dacht, van mij is hier ik plak. En dan weer ik in de metroplak van mij. En dan weer ik op strietenplak. Maar ik moest er wel aan wennen, hè. Ja. En die mensen, die onderzoeken, er ik net echt contact met Chinezen. Orenwereld. Hele oorwereld. Maar ik heb dat dingen, ik heb ervan genoten, een soort beleefd. Wanneer wie dat? In 2000, nou, voordat ik naar Amerika kwam. Dus in 2009 wie dat. Oh ja. Nou, wat mij omgeeft is net iets het exacte hier, maar dat is al onder het Chinese regime dus. Ja, toen wie het correct onder het Chinese regime en ze vernamen al dat het veroren. Dat is ook zeggen, want volgens mij in 2020 ben ik de opstand zelf. Ja. Al wie dat al enkel in 2000. Nee, ik ben jijder de West. Ik denk in 2009 of zo. Ja. Ik ben de volle jijder West. Want wie krijgt Chinees? Want de oerdracht van de Engelsen naar de Chinezen is al een tijdje lean, hè? Ja, het wie nog net zo lang en ze vrezen meer. En ik ben aan het binnenland. Ik kreeg een uitnodiging van een professor om in het binnenland van China te zien. En dan woonden ze wel dat ik daar dan lesjongen op mijn hier. Dus ik denk, nou, daar kijk ik even heen. Ik denk altijd maar, dat is interessant en is eens even. Het ging geen kweer. Maar toen merk ik wel dat je in de gaten houden worden. Dan zei wonen dat ik mij voorbereidde op een ierles. Ja, maar ik dacht, een ier, hallo. 3 maanden is genoeg. Ja. Maar, en dan moest ik dan wat meer. Ik ken wat Chinese lettertekens, dat heb ik wel eens leerd. Dus ik denk, ik kan me al gauw een beetje redden. Nou, we waren al heel lang. Ik zo'n tweede ierslesje aan. Want die kon dan al een beetje Engels. En ik zoek naar boetenschildering en creatief schildering. Nou, we waren dan heel eind. Maar verdomme, we zijn er net uitgekomen. En ik vond het heel benauwend. Dan zeiden ze, nou, er was zeker even die panda's zien, hè, goed knikken. Nou, ik denk, wat moet ik met die panda's eens? Ik wil helemaal niet naar die panda. Maar daar was Sorry, helemaal steen. Boers moet wel ze riep van ik wil net naar de panda's. Nou, dan kreeg ik een briefje maar. Ja, echt weer. Ik koest niks lezen. Nou, daar in het binnenland, Hongkong nog wel. Ik wil helemaal net naar die panda's. Nou, echt, Willem, ongelooflijk. Kreeg ik een briefje maar in de hand. Als ik verdwaalde, dan moest ik dat zien en dan kwam ik weer thuis. En daar was zeker ik naar het museum van de 7 Dammen. Hè. Ik denk, wat interesseert mij dat? Ik wil gewoon roesjen, hè. Dus, en dan kwam ik weer om op de universiteit. En dan wisten zij al dat ik er net west weer. Nou, dat is benauwend. Ja, dat liep me doodeng. Ik denk, daar wil ik net heen. Nee. Maar we zijn er net uitgekomen. Hongkong wie wel, er binnen een soort Engels, dus dat is wel leuk. Maar het is een hele andere wereld. In Amerika voel ik me meer thuis als die meeste moosjes. Nou, dat moet je aan gevraagd worden. Hongkong, Ierland, best nog volle meer plakken West overigens. Ja. Komt het al een beetje op hetzelfde deel? Meestal nu uiteindelijk maar ze pakken wat ontbijt en die willen werken en jongens weer op bed en iedereen leeft een beetje hetzelfde leven. Of hast bij al die verschillende plakken echt nog een emotie hoor van hoe het bij meesten omgeeft? Nee, dat doe je omdat je jezelf bent. Ja. Nee.
Maar die Amerikaan die liek je gewoon volle meer op huis. Ja. He, die scheur je aan en dan denk je, ze het nou saai of saai. En dan just dan die emotie liek het meer op uw emotie. Ja, Dus precies, ja, maar dan maar Amerikanen. Ja. En dat gezeur altijd dat die Amerikaans oppervlakkig binnen. Nou, die heeft ik, maar heeft ik oren. Dat ben ik oppervlakkige Fries. Ja, absoluut. Ja. Dus nee, oerl ben wel, maar die Chinezen ben wel heel oors. Dat hoe ik net direct weer heen. Maar Amerika vind ik leuk om daar regelmatig heen. Ja. Ierland, ik, prachtig. Oh ja, ja. En iets kwart te vleendelijk nog, dat scheelt. Of met een auto, hè? Ja, Hoe ja. stekken, dan hoest net te vleien. Nee. Amerika moest helaas wel met het vliegtuig heen. Grutland, absoluut. Muziek, Debussy. Ik ben ook Reverie, zeg ik het ook? Reverie, ja. Reverie, met Alain Planet. Plan, hè? Ja, Planet, ja. Ik zit wat onzeker. Maar wat gaat om de muziek eigenlijk? Dit zit dus ook wel eens op in het atelier? Ja, dit is net heel... Ik heb nou wel net dingen nu zag die het heel dreig ben. Dat hier mag, maar dit is prima. Dit kabbelt mooi verder. En soms heb je daar behoefte aan. Dan ben je saai aan het schilderen en dan wil je gewoon noffelijke, rustige muziek. Dit is heel rustig. Met alle respect, een beetje behang is dan king in queer. Ja, dit vind ik wel mooi behang. Prachtig, mooi. Piano, Debussy. Met alle Planet, ook het goede gesprek die dit voor u speelt. Het zit regelmatig, of tenminste neem ik maar aan, bij Doet Boersma op in het atelier. We draaien nog even Nick Cave. Dat is een hele oren stemming. Dit had wel een oren functie voor jou, dit soort muziek, als dit opzet. Ja, dit is heel, heel rustig. Dat vind ik heel mooi. Als ik heel erg iets nijzend uit vind binnen, maar het net te drok. En soms zit ik in de mood, dan moet het swingend wezen. En andere keer moet het heel rondelijk wezen. Dus ik gebruik gewoon muziek om mijn gevoel daarin te versterken. Maar ja. dat is dus een beetje om knoppen draaien dus eigenlijk, van die stemming. Ja. Ja. Weet je, mij joert wel wat roeger, maar het joert mooi, maar het wel wat... En soms keihard en soms zachtjes. Ja. Zit er nog een muziek bij dat u verrast? Heavy metal of punk of, Nou, nee, dat of niet. house muziek? Nee, ik ben wel een beetje behouden, denk ik. Want wat water thuis draait vroeger? Stier de radio aan? Of, De radio stiel. Ja. Wij hadden net apparatuur. Mijn eerste plaatsje, dat wie van Slate, Black Buster. Ha! Ja, dat weet ik nog wel. Dat is een klassieker. Ja, Ja. ja. Maar wij in net vol muziek. De radio. De radio gewoon. Ik heb de radio, ik wil gewoon niet atelier. He, maar dat is zo mooi, maar de streamingsdiensten kiest heel makkelijk even, als je denkt, nou, heb je nog ervan, even wat oors. Hoe is net een cd te verwisselen of zo. Nee, Pak of een plaat. Pak nog een playlist of dus de radio. Man. Ja. Ja. Maar toch singeltjes kocht dus. Ja. Wist de pick-up nog? Die mis ik net en die hack ik net meer. Nee, maar wat hier is het? Wat weer het, wat denk je? Wij hier een pick-up, ja. Ik weet het merk net meer. En dan hij erbij en zei, joh, toch vol voorzichtig. want Nee, dit- dat hier op mijn kamer, jongen, die hier de meesten helemaal geen behoefte aan, denk ik. Nee. Maar Ik heb dat net. boerendochter, echt het klassieke boerendochter jeugdhoorn van een protte boeten en met natuur bezig. En misschien hij de mensen een keer helpen in de stal of net? Wij helpen me Dat verhaal? Ja, wij helpen me hard. Het moest één fietsen naar Squallen. Eén fietsen, 21 kilometer naar Ljouwten, 21 kilometer weer waarom. Wist het u te horen? En altijd in de wind natuurlijk. Ja. Als van Welsriep naar Ljouwten, hier is de eerste wien maar 10. En jongens 7, ik weet 10. Oh. Maar oké, ik heb een soort in de berms, jongen. Dus ik weet daar een soort van. En het interesseert me ook. En ik vond het leven op een plaats. Nou ja, ik wist het net oors. Dat wie je zag. En je groeide op met lampjes en met de veerdel. Dus je had er net in inlaai of in een onmaagd of even de kei op heli. Denk ik, maar correct me if I'm wrong.
een relatief rustige tijd voor de boeren. Want nu zit eigenlijk alles op een hasses. Ja. Ja. En je moet nou als boer ook nadenken, wat wil ik en op welke manier en wat ik dan wat terug. Nou ja, behoorlijk essentiële en stressvolle vragen lijkt het mij. Ja, wie toen net zo. Wie in dat opzicht een onbezorgde tijd van die ouders. Zwaar haast altijd. Hoe de band en hoe het bedrijf natuurlijk. Ja. Maar Nee, is het wij... idee dat dit toch het Nee, ik denk dat is er wel gelijk aan hier. Die zwargen hier zijn inderdaad net. Nee, en wij hier niks aan jeugd. Omdat we 4 van het dorp af en wij winnen ik heel erg mooi met koor. Of de nice ben op een plaatsen te laten zien. Dat wie ik rust, reinheid, regelmaat denk ik. En creativiteit. Wij hier mal hard met die oerel voor iepen staan. We hier op een plaats als de grote kamers. En dus mem die zette er eens kragendel en grauw plank op. En dan komen we dan op, dat heette dan knutselie. Hè? Maken ze geen kunst vroeger, dat knutselie. En hier ze dan een prikboord hier ze daar boppen maken. En dan kon dan alles ophangen. Nou, dat wie van die tijd vrij, nee. En dus mem die hier op een gegeven moment, toen de jongste naar school ging, kocht hij een weefgetouw. En ik weet nou, de boerliers zijn, wat maakt dat kjellenhak bij hem in de kamer. Nou was even zien hoe ik opgegroeid ben in vrijheid en creativiteit. En hoe benauwd dat wie. Dat wie denk ik heel oors. Dus met een feminist die maar de voest op tafel die famkes met ik handen erbij wist om. Wie een nuttige handwerken. En uw wereld wie oors als de wereld soms de boeten. Maar wij gingen gewoon leuk. Een beetje mijn broers pesten en mijn broers mij pesten. Maar hoeveel win je? Maar is fjouwen. Ik hier 3 broers. 3 broers. Dan is wel van die opbieden. Dat is vooral wat boerenzoon binnen. Zo'n jongens. Dus, er zit genoeg energie in. Klieren, ja. Nee. Rotjongens. Ja, toch? rotjongens. Ja, rotjongens. Ja, mooi toch? Ja. Leuk nou. Maar uiteindelijk Ja. alles in even. Sa best. Ja. Ja, mooi opgegroeid. Ik heb altijd ondersteuning gehad. Dat ik naar de docentenopleiding ging. Nou ja, als dat was, dan was dat. Ze zeiden vroeger al dat ik naar de kunstacademie moest. Maar Willem, ik ging er nooit een kunstnation. Nee, maar dat vraag ik me af. Ja. Wanneer begint bij die, als je jong bent, dan best een knutsel in? Ja, niffelen, ja. Uitvinden, zo waren dat besnoemd. Uitvinden, wij maken dingen. Ja. Uitvinden. Maar op een gegeven moment groeit er ergens naar thuis. Goh, ik vind het wel heel leuk om steeds te tekenen of iets te boetseren. Of te zien. Ja, en dan op zo'n squalakist, op de middelbare squalakist, dat wie dan voor eerst een koest van dat soort vakken ik kiezen. Nou, dat wil ik wel dwan. Nou, dat vond ik hard mijn best, die zeun daar net door. En toen meende iedereen maar dat ik naar de kunstacademie moest. Omdat ik blijkbaar knap tekenen kon. Dat vind je dat zelf net. Maar... En ik dacht, nou, wat maak ik daar? Ik heb hier geen rolmodel, zeg je dat, hè? Nee, want zo kunstmeidjes zien, maar een leven als kunstenaar te meer te gaan, is denk ik echt weer een ander verhaal. Hè? Ja. Dat is heel wat over een leraar. En daar weet je niks van. Dus op een gegeven moment op de HAVO zei iemand, ik ga naar Ubbel Emmius, ik ga tekenen in de handvaardigheid en textiel, want als docent, ik denk, hé, monsieur, dat snap ik. Ik ga dat ik dwan. Ja. En daarna, op zo'n docentopleiding, dan kom je aan je kunstenaars en je snapt meer hoe het in elkaar zit. Daarna ben ik nog naar de kunstacademie gegaan. Nou, schat, men vond dat hij prima. Ja. Die hij altijd dacht, je moet eruit halen wat erin zit. He, dat is heel ondersteunend. Minerva, hè? Wie het, Ja. Er ben altijd 2 soorten van reacties op dat soort opleidingsdingen. Zei, ik had een heel prototype, dan had ik de basis en de techniek leerd. En dan hij zei, maar ik heb wel eens reacties van, ze hebben me te volle in een keurslijf proberen te truwen. Wat is die? Dat is wel onserieus. Ja? Dat is gewoon niet zelf wezen. Goh, ja. Ik ben naar die docentopleiding ingegaan. Een beetje de onverstoorbare. Nou, ik ben dol enthousiast, Ja, Willem. ja. Dol enthousiast dat ik wat leren kon wat me interesseerde. En ik ben daar van maas tot jongens mee bezig. En dat is mijn insteek. En zo ben ik naar al die opleidingen gegaan. Ik heb dat gewoon uithellen wat er uit te hellen voor op die kunstacademie. Dan ik al je vakken en al je docenten. Oh, ik dacht, ze hebben ik illustratie. Nou, leer ik dat ik nog eens even dan. Oh, ze hebben ik Oosters penseelschilderen van de Chinees. Oh, kijk ik van. Nou, wist wel dol enthousiast. Heel erg leergierig dus. Nou, blijkbaar. Maar dat denk ik me net, dat denk ik. Dat wie ik me net zo van bewust. Ik die gewoon mijn ding. Ja.
Maar ik ben altijd heel erg... u had mij een heel grutskop mee, maar die wien grutskop u al jaar. En die proberen dus altijd te helpen met dingen. En er weer een soort ruimte voor u. Is er een van die drie rotjongens echt nog een beetje hingbloen in het creatief of net? Ja, een van die rotjongens die is altijd met keramiek bezig. Ja. En een orenrotjongen, mijn oudste broer, dat is ook wel interessant. Die heeft een bedrijf en dat doet hij heel goed. Die bouwt auto's in. Nou, ik denk dat naast nog maar die is heel creatief in het bedenken hoe hij dat eigenlijk doet. En hij heeft werknemers en die kennen het heel goed. Maar zo ben wij ik opgegroeid. Uitvinden? Ja, maar us haait die wie boer. En een boer kan alles. En een boer is ook een ondernemer. Ja. En ik denk dat wij dat soort dingen ik mooi kregen. Nou ja, zeker dat mem de boodschap jou het uitvinden. Zie je het maar uit, begin maar te knutselen. En ondersteunen. En dan krijg je het van beide kanten. Dus. Ja. Hij die het in zijn bedrijf doet en mem die het in de kamer. Ja, echt wel. Ja, dat is echt. prachtig. Ja, dat heb ik mooi gekregen. Een heel mooi verhaal. Wij werden nogal 4 jaar. Dus als die jongens 16 waren, dan kregen ze een brommer. Hè? Want dan kon je ergens komen. Een Sundap of een Yamaha. Nou, ja. precies. Kreidler. En je kreeg ik op je 18 je rijbewijs, want anders kon je er echt net bij komen. Maar ik dacht, toen ik 16 was, of jij er dacht ik wil een kano. Nou, u gaat er weer helemaal niks van weten. Maar ik geloof dat ze een grauw, u gaat maar de trekker en de wijngang met een grauw of zo. En dan helden we een kano op. Het waren hongers, weet ik het. Een wille jongen in die sletten daar. Nou, toen was ik 16. Ik zei, en nou, men vond dat wel heel leerzaam dat wij naar je zielkamp gingen. Nergens werd er, Willem. Stel je voor. En wij moesten niet op piano lezen. Nou, van die hele dingen, van dat soort dingen. Nou, wij naar de zielkamp. Wel ondernemend. Ja, nee, schat me heel erg. Nou, die dacht naar nou. Ja. En maar 16, ik zei, ik wil wel een zielboord. Ik nergens verstand van Willem, ja. Nou, u zei, me heb ik helemaal net. Dus ik maar u zei, nou, die zei, dan maar we maar naar grauw. Dat wij maar in een tuineske naar grauw. En die man, u zei, wat praten, mooi samen man. Echt, wie sagong dat Willem nergens verstand van. Nou, dit moest hem dan maar worden. Het was een boordje. Heel onhandig, maar een verste kiel in die dreksletten daarna. Ik bedoel het oorlog in heen. Ja. Maar, nou, dan moest de meester steeds naar onder de winkel helemaal. Maar een dikke wille hier wel altijd. Nou, op een gegeven moment had ik een vriendje, hè, en die ging mij te zielen. En die roemde naar voren in de boot en daar was een pijltje onder de krak. Gat in de boot. En, nou, die boot een beetje op het water. Nou, je schaait die... kwam maar de trekker en wij die boord op het droegen. Nou, ja, maar heel. Maar we wisten bij hoe dat daar moest, in houten boordje. Dus die bedachten dat er een plankje onder die boord, op het vlak en in die boord. En dan doen we daar liem tussen. Ja, nee, ik zei, volgens mij wat ik van die verf op. Anti-fouling natuurlijk. Dus wij ergens heen. Nou, dan moesten we maar naar Haas. Nou, ongeskikter kun je je niet voorstellen, want dit is een binnenbootje en Haas is een stad voor grote schepen op zee. Ja, de Brune Vaart en alles lijkt daar. Ja, toen nog niet, net zo bot. En nou, wij erheen en wij, die man, zijn man in zijn winkel uitlezen aan u hoe dat dan moest. Nou, dus ik moest dat dan zelf met wanden, vond die schijt en ik wel. Maar die hielp mij dus overal bij. Wie kreeg als wie die meesten er van u, dat idee ik, dat is schuit dat die u overal maar helpen. Geweldig toch? Maar daar ben ik heel handig voor. Dus ik ben maat op een charterskip, worden en letterskipper. En dat komt gewoon omdat, als dat was, nou ja, dan was dat ik. Maar wat van weten dan, wist was? Ja, maar dat spreekt wel heel pro vertrouwen uit. Ja. En veiligheid. Van nou, doe maar. Je in de wereld maar in. Als je dat was, we helpen die. Dat. Ja. We staan erbij. Ja. En waar het dwank is, mag het zelf leren. Maar het leuke, die mensen hier helemaal niks met kunst op zich. En ik niks met boten. Op een gegeven moment wie ik zetskipper op van die charterskippen. Hè? En ik zei, altijd die smarrige machinekemers, werd die man dan helemaal net. De kwam er vies uit en soms moest het gasmasker op, want er waren al lekker pakkingen. Ik zei, ik wil eigenlijk wel een vrachtskip hebben. Nou. Dat is nogal een vraag, hè? Ik wil een vrachtskip hebben. Dat is nog hier, hè? Ja. Nou, u leest het net. U ging naar de bank. En die hellen 24.000 goenen op.
Blijkbaar hield hij dat. En dan moest ik een formuliertje tekenen, dat ik dat aan leende en rente. Hè? En dan, want die oren moesten dat dan ook, want die OSA van alles gelijk. Ja. En ik heb toen een vrachtschip gekocht. Het is ongelooflijk dat die meesten... Nou, zo ben ik opgegroeid, vol vertrouwen. Fantastisch. Nou, Ja. dat wil je toch. Je kan er hartstikke veel van. Nee, serieus. Ja, maar dit is echt bijzonder. Ja. En zo ben ik kunstenaar en zo ben ik ondernemer. En ik doe het gewoon. En ik denk dat het altijd wel goed komt. Nota is dat het eigenlijk niet. Ja. Dan kunnen we ook mooie muziek bij draaien. Ennio Morricone. Gabriels Oboe. Ja, bekend. Meestal de eerste toonjaren dan gaan ze voetbaltroden. Hele ruimtelijke muziek. Ja, het is eigenlijk filmmuziek, maar dat zit er eigenlijk los van. Hè? Ja. Deze man, hij leeft niet meer, maar een man die eigenlijk het al je rond stijgt. Hè? Ja. Ongelooflijk. Ja, en dat stijl. Dat ruimtelijke, dat wil ik schilderen. Net beslist dat ik Ennio Morricone wil schilderen, maar dat hele ruimtelijke, dat je in een schilderij kroepen kan, dat je al die lagen zuggen. En dat het is de muziek. Ennio Morricone, prachtig nummer uit de film The Mission. Gabriels Oboe. Stier op het lijstje van mijn gast van Joert. Ik vind het fantastisch dat er is. Mooi verhaal. Hoe vroeger wie als riep. Het kunstners besteen. Het avontuur. Het begon al bij Heid en Mem. Die het voorop gingen. En al jarenlang reizigt ze echt de vroodoer. Om maar in Friesland hingen te blijven. Doet. Wat hing het bot om Friesland? Dat weet ik eigenlijk net. Ik mag je heel graag wezen. En ik praat heel graag Fries. Ben je bij de groen bezig, letterlijk? Ja. Dat had in het boek had je dat families een fertile soil. Best de groen van Friesland eigenlijk proberen te schilderen. De gevoelens die erbij de emoties. Dus. Maar het is net alle jaar, dat zei ze, dit is een typisch Fries landschap. Dat ik vroeger meer Fries landschap schilderde, dat doe ik net. Maar ik viel me je wel heel erg verboen. En de onleiding is hier ik wel heel vaak. En als dan zei ja, ik zou net graag naar Grensverhuizen ook. En ik net naar Schotland, maar wat is het landschap in combinatie met de taal? Ja, ik weet het net. Ik ben hier gewoon. Ja. Ik accepteer dat. En ik vind het wel leuk. Nou ja, en mijn mooie atelier is hier. Ik heb een mooi groot atelier, Ja. dus ik kom hier graag weer om. Ja. Nee, want dan komt oerloorde vooruit. En dan is zo'n moment ha, dat denk ik, nou, zet mij maar eens in de Midwest voor 4, 6 hier. Maar dat had dus net. Nee, ik wil dat wel. Ik wil altijd wel weer om. Ja. En toch is het lekker om snel aan. Oh, heerlijk. Ja. Ja. Dat neemt dan artist in resident. Even voor de leek, wat hoort dat precies in? Nou, een kunstenaar die is altijd op zoek naar plakken, landskippen en inspiratie. Ja. En op zich hoef ik net van inspiratie voort, want ik ben altijd geïnspireerd. Ik werk hier altijd, ik zorg altijd om me heen, van fluitenkruid tot het werken, het lucht op die pet. Zo zit ik in mijn koor. Maar Als nog nooit de periode hoort dat het donkerblauw, als bij wijze van spreken, dat het net woer? nee, ik heb een ondergrondschildering. Ik ben wat praktisch leuk in die zin. Nee, en als artist in residence, dat kun je zelf ziekje. Je kan zelf denken, ik wil er eens even uit, ik wil eens even. Dat heb ik die en toen uw dochter het laatste examen van de HAVO die. Toen dacht ik, nou helpt ze het wel met hem weg naar Ierland. Heb ik zelf een mooi plak uitgezocht in Ballywan, daar wil ik graag heen. En daar heb ik zelf 2 maanden werken. Later, dat is een residency die je zelf uitzoekt. Maar van Hongkong ben ik uitgenodigd om daar wat tentoonstellingen te hebben, bij de openingen te wezen. En dan wordt er het verblijf of de reis en het vervier van de schilderijen betalen. Amerika ik. De ene keer betalen ze de reis, de andere keer het atelier en het verblijf en alles wat met tentoonstellingen te maken heeft. Dus, en de meesten daar, die hebben er een soort van, want die zeggen hoe staan naar hun landschapjes, die zeggen hoe staan werkers. Het is die blik, die filter, die interpretatie. Hè? En van mij is het heel inspirerend, want je bent even los van de duistere dingen en je kan je even helemaal richten op kunst. Dat ken ik wel in mijn atelier, maar als je 4 voet bent is dat even extra. Dan ben je helemaal alleen nog maar kleur, verf,
schilderijen bezig, nieuwe dingen uitvinden. Zo. En dus een residentie is voor de West-Hennegist is het interessant. Voor die mensen die hij uitnodigen. Maar voor diezelf, van mijzelf, is het heel interessant. Dit is groen. Maar even de mensen die nog voor de radio zitten. Een prachtig mooi werk van die. Dit is echt groen. Hè? Zo je wat bij hem. Hele hege horizon. Ja. Zodat ik ze volle mogelijk lieken. Want dwars sneden door de groen. En ik heb wat goudgeel onder in de groenschilder. Daar zitten geheimen in. Daar zitten humuslagen in. De sierbanken. Daar zitten kracht in en het water. En dat met uitzoekt wordt er de wortels. Ik ben geen kunstcriticus, maar ik heb wel eigen. En ik zie een de kleur. En één ding valt mij bij die werk altijd op. Ik ga natuurlijk in het voorheen wat dingen van die jongen op internet en zo. Het komt altijd op die oor. Oh, Vind leuk. ik. Even los van techniek. Maar er zit altijd, het is nooit plat. Nee, Bij ik probeer heel rond te schilderen. Dat is er toch in een schenk is. Ja, maar het effect bij mij is heel dat het op die oor komt. Ja. Sommige schilders weten ergens diep in te zwaan. Bij die komt het naar voren. Is dat mijn interpretatie? Is dat bewust? Is dat Nee, techniek? ik schilder altijd licht donker. Ja. Ik ben altijd met licht bezig. Al is het heel donker, je kan pas licht zien in het donker schilderen. Maar ik probeer altijd een gelaagdheid erin te krijgen. Nou, dat ken ik door de jaren. Maar hier is een heel groot schilderij. Ja, ik vind dat echt heel mooi werkmakers. Grut. En dit is een meter of draaien. Voor de natuurschilders begint op een gegeven moment op een korte likje, maar in die werk zit een soort levendigheid. Dat vind ik een mooi compliment. En ondanks dat ik het dan verschrikkelijk druk heb op die kunstacademie. Waarom haast die oprichten? Ja, jongen. Ik dacht op een gegeven moment, nou, hoe lang zal ik nog lesje aan vanuit mijn eigen atelier naast mijn kunstnerschap? Want ik heb echt 2 beroepen en die vind ik heel lieke belangrijk. Ik mag heel graag lesje aan mensen helpen vooruit te komen, te inspireren en zelf schilderen. Maar toen dacht ik, ja, hoeveel uur zal ik dit jaar nog doen? Nou, dan wordt het wel zo leuk mogelijk. En omdat ik hier aardig wat schildersleerlingen. En ik vernam de behoefte om zich te verdiepen. Om verder te kunnen, thematisch te werken of over het onderwerp na te denken. En toen dacht ik, we moeten gewoon zelf een kunstacademie oprichten. Daar ben ik wel lang met dwaande geweest. Ja? Nou, dat is ook nogal een dingetje. Ja. Vanuit het eigen bedrijf is het een kunstacademie geworden. En na 2 jaar is dat een stichting geworden. En er is nog een hier of 6 zo'n achterlijn? Zo'n Ierlien. Zo'n Ierlien, ja. 8 jaar. In 24 bestaan 10 jaar. Is dit tussen geworden, was die in de holle hierst? Ja, meer als leuk. Prachtige lessen. Maar ik wist net dat ik het zou druk krijgen zou. Dat wist ik net. Dan hik ik er misschien nog wel eens een night af. Want ik ben Het georganiseerd gewoon. Ja. We zien het een krek in dit nieuwe pand op de Grense Streetway. Een moane. En toen gingen we dicht door corona. En toen dacht ik, nou heb ik me je hele leven hier krom van lijn. En nou zit het dat we naar de knoppen gaan. Ik zie een groot zwart gat komen. Dat weer heel dreig in die corona. Want we gingen alles uitjongen aan die verbouwerij. We gingen zelf ook niks oer. En toen die corona, gelukkig weer een fonds een groot fonds in Friesland. Die jaren daarvan. En die had dus wat schonken. Heb ik helemaal opgemaakt. Maar dat weer even heel dreig. En eerlijk zijn, wij doen dan zonder subsidie, zonder reguliere subsidie. En dat valt gewoon net mee. Maar op zich, als er juist hoeveel mensen geïnteresseerd zijn. Bij 2234 mensen jassen we er toch in hier. Willem, hoe dan? Ik zou die net niet kennen. Echt net. Echt net. Nee. En dat doen we maar zo'n team. Dat is eigenlijk onmogelijk. Maar je hebt toch het? Wij doen het. En hoe lang nog? Ja, ik hoop dat we een soort financiering vinden kunnen, waardoor we wat bepaalde vaste dingen betalen kunnen. Want dan heeft het wat jermslag. Want ik besteed er een soort oeren aan. Dat is zo. Maar het is wel heel prachtig, want er is doens in Friesland. Er is een soort muziek, er is sport, er is beweging. Maar beeld in de kunst is echt onderbelicht. En in dat verzwaar wij van Friesland. Dus in die zin is het heel erg bevredigend dat we met zo'n liedsegroep kunstonderwijs in Friesland realiseren kunnen. We hebben ondertussen 40 kunstnerdocenten die net regelmatig, maar alle jaar daar werken. En die
hebben we er ook een stukje breed uit. En de mensen die het uitstromen, we hebben nog 50 mensen die het afgestudeerd zijn door de jaren. En die vinden haar plak ik weer in Friesland. Dus we professionaliseren ik de kunst in Friesland maar, denk ik. Ja, dus Fantastisch. ja, mooi verhaal. Waarom naar je eigen werk? Dit boek, Fertile Soil, is 2 vlien Ja. ongeveer. Ja. Publiceren. Kent je morgen trouwens? Sjog eens even op internet. Ben je er nog van of zo? Kun je het nog bestellen? Ja. Ik gewoon bestellen. Laat ik bij de boekhandel. En het gaat dus net alleen nog om mooie kunstplaatsjes. Nee. Ik zien hoe ik daar kom. En er staat een verhaal in over de natuur in. En ik over Boukje Wietsma, die krijgt niet verstaan. Dus die had een verhaal. Het Fjouwe Vessenskreun. Passend bij het werk. En die had een persoonlijk verhaal skreun. En Suzanne van den Berg, helaas ik verstaan, die had het kunstbeschouwelijke stuk skreun. Het is een boek wat je ik zien kennen. Als je zelf een kunst had, hoe je het maakt zien kennen. Of hoe je ermee bezig bent. Hoe je de natuur als inspiratiebron ik broeken kennen. De beste die ontvernijen. Zullen we dat al in dit boek? Of wordt het volgende boek of expositie een hele woord doet? Dit boek is een vernijing ten opzichte van mijn klassiekere werk. En er was een kleur. Ik ben naar de orchideeënhoeve geweest. Ik denk, my god, wat maakt daar? Ik hou helemaal net van orchideeën. Maar ik wist graag die groene longschilderie van de Wraat. De grote, de groene, de diepte in de planten. Dat woord. Dus ik heb er al sketches maken en foto's. En dan heb ik de eerste tropische oerwouden. Dus hoe zag ik om Friesland? Maar ik weet niet of dat langdurig is of kwad, Willem. Dat zie ik wel. Daar ben je kunstenaar voor. Zo. Net stilstaan. Teruggaan. We draaien nog in je plaat. Molly Johnson. Past mooi in deze uitsturing. We hebben van alles wat besprutsen haar. Maar ik jij litten van Nick Cave tot Debussy. Hoe moet ik Molly Johnson pleert? Gewoon echt van in het atelier. Ja, dit is wel een soft jazz. Ik hou wel van Miles Davis en weet ik wat. Maar ik heb nou een mooi van de radio mooi rustig jazz nummer uitzacht. En dit is gewoon smaak. Ja. En ze nou een inspiratie. Ja. Dank u wel. I would give them all away for love. Well, yes, I would if you know love like I know love. The words won't sound the same. I have stumbled, I have wondered.